Suriname die maakt duidelijk de gevolgen van de climate change mee. We kennen heel wat gebieden die door de harde regens van de afgelopen periode weken of dagen lang onder water zijn komen te liggen. Vooral heel veel verkavelingsprojecten hebben dat probleem. En het ministerie van Openbare Werken heeft daarom nu gemeend om met strengere maatregelen te komen richting verkavelaars. Vandaar er nu hele strenge verkavelingsvergunningsbeleid zal gelden op het ministerie van Openbare Werken. Revita Sukhu die vertelt wat dit allemaal verder zal inhouden. Zij hield een presentatie voor de minister van Openbare Werken, Riyad Noor Mohammed, voor zijn staf en de media. Wij voeren nu naar mevrouw Revita Sukhu. Verkavelingen, dat denk ik is niet een onbekend begrip in de samenleving. Het heeft natuurlijk recent ook nog onze aandacht gehad. Het is derhalve denk ik ook belangrijk dat we daarom vandaag ook deze informatie met u delen met betrekking tot hoe het beleid omtrent verkavelingen wordt gevoerd op het ministerie van Openbaar Werken. Ik zal hem een klein beetje proberen in te leiden met wat verkavelingen inhoudt, waar of wanneer een verkavelingsvergunning nodig is en vervolgens hoe de indiening en de afhandeling of behandeling van uw aanvraag vervolgens geschiet. Verkavelen, dat wordt conform de stedenbouwkundige wet gedefinieerd als het verdelen van een terrein met de zakelijke titel, bijvoorbeeld grondduur of eigendomsterrein, in twee of meer grondstukken geschikt voor bebouwingsdoeleinden. Indien er dus voornemens zijn om te gaan verkavelen, is het van belang dat er een verkavelingsplan wordt opgemaakt. Een verkavelingsplan, dat is een plan voor de verkaveling van een terrein. En dat kan zeer eenvoudig zijn, maar ook heel complex worden afhankelijk van de ontsluiting of de aan te leggen infrastructuur die er moet geschieden. Ik heb dus wat enkele voorbeelden, maar dat is slechts ter informatie van hoe een verkavelingsplan eruit kan zien. Een verkavelingsvergunning die is nodig. Een verkavelingsvergunning is nodig naarmate u een verdeling gaat aanvragen in de woongebieden, zoals die per staatsbesluit zijn vastgesteld. Dat zijn voor de districten Paramaribo, Wanica, Kamwijnen en Para, maar ook voor de woongebieden Nieuw Nikeri en Abora, als ook de gebieden gelegen in de strook 5 kilometer verwijderd vanuit de as van de primaire wegen. Hij is een beetje hier aangeduid met de groen gekleurde vlakken. Misschien niet zo duidelijk om dit hier te zien. Maar dan wil ik ook meteen aangeven dat er vorige week onze handleiding verkavelingen is gepubliceerd op de gov.sr website. Waar u natuurlijk veel meer kunt gaan nalezen hierover. Afhankelijk van de aanvragen die wij op het ministerie krijgen, is er vervolgens een categorisering gemaakt voor familieverkavelingen en commerciële verkavelingen. Nou, familieverkavelingen, dat zegt het al een beetje, is verdeling onder eerste en tweede graad familieleden. En voor de commerciële verkavelingen, dat is dan meer bedoeld voor overdracht en of verkoop aan derden. Afhankelijk van de aanvragen, nogmaals, dus familie-commercieel, worden dan ook weer verdere onderscheid gemaakt op basis van de impact die uw verdeling zal hebben op de infrastructuur in de omgeving. Dat onderscheid noemen wij dan vervolgens type verkaveling klein en of type verkaveling groot. Met type klein wordt bedoeld dat er dus minimale aanpassingen zijn en of geen nieuwe infrastructuur aangelegd hoeft te worden. Ik denk bijvoorbeeld hieraan aan. U gaat een kavel verdelen in twee delen. En het enige wat er aangepast zal moeten worden is bijvoorbeeld dat het nieuwe huishouden zijn huisafvoer zal moeten koppelen op het bestaande rioleringsstelsel. Het wordt natuurlijk iets complexer als er een aantal verdelingen bijkomen. En er gedacht moet worden aan de ontsluiting van dat gebied. Dus bijvoorbeeld het aanleggen van een weg, maar ook naar de afwatering in het gebied voor dat aantal huishoudens dat dus komt of als gevolg van het aantal verdelingen dus aangesloten zou moeten worden op een nieuw aan te leggen
rioleringsstelsel. Gezien de complexiteit bij die type grootverkavelingen is dus besloten door het ministerie van Openbare Werken om in deze gevallen allereerst een bereidsverklaring te verlenen, alvorens er een verkavelingsvergunning wordt verstrekt. Een bereidsverklaring is een toestemming die wij geven aan de verkavelaar om het verkavelingsproject vervolgens uit te voeren conform voorwaarden die er gesteld worden in de uitgegeven bereidsverklaring. Ik zal het afkorten BVI. De bereidsverklaring, dit is niet iets dat nu is geïntroduceerd. Hij is al sinds 2012 geïntroduceerd. En het verschil, dat wil ik wel duidelijk aangeven, is dat wij een BVI verlenen, maar dat in deze fase dus nog duidelijk geen overdrachten van percelen mogen plaatsvinden, nog dat er inschrijvingen mogen plaatsvinden in het openbaar register. We geven dan op dit moment dan ook een BV-nummer. Het moment er een verkavelingsvergunning wordt verleend, dan wordt het voorzien van een PL-nummer en dan pas mogen er overdrachten van percelen plaatsvinden. Een verkavelingsvergunning wordt dan slechts verleend als de uitvoering van het project is geschied conform de voorwaarden opgenomen in de BV. Er zijn bijvoorbeeld ook testresultaten van uitgevoerde kwaliteitstesten overlegd. Maar heel belangrijk ook om aan te geven is dat er een bewijs moet zijn van de betaalde nutsvoorzieningen. En dan wil ik even met middels deze foto's het verschil laten zien met wat een bereidsverklaring inhoudt, of wat de verkavelingsvergunning natuurlijk, wanneer die wordt gegeven. U ziet het duidelijk, een bereidsverklaring betekent dat er nog sprake is van de uitvoering. En pas als die 100% is uitgevoerd, zoals dat in het verkavelingsplan of het goedgekeurd verkavelingsplan is geplaatst, dan ziet u dat. Bijvoorbeeld een van de eisen zoals dat gesteld wordt van het ministerie is dat wij verlangen dat er verharde wegen zijn. Ik zal dan even een kleine samenvatting aangeven. Dit kunt u nogmaals ook nalezen in onze handleiding verkavelingen. Het onderscheid tussen familie en commercieel. Wat er recent is toegevoegd is dat wij bij de familieverdelingen het onderscheid in klein en groot, bij groot de onderscheiding hebben gemaakt in het aantal delen. Voor commercieel ook hetzelfde. Commercieel wordt door verder onderscheiden in type klein en ook type groot. En ook op basis van het aantal delen is er daar een onderscheid gemaakt. Een kleiner dan 30 en groter dan 30 delen. Voor de familie type klein en familie kleiner, of sorry, familie groot met kleiner dan 10 delen en commercieel groot verlenen wij vooralsnog een, sorry, voor commercieel klein verlenen wij een verkavelingsvergunning nadat het verkavelingsplan is goedgekeurd. Voor familie groot, groter dan 10 delen, waar wij denken dus dat de infrastructuur complexer zal worden, en commercieel groot wordt er eerst een bereidsverklaring verleend. Wat heel belangrijk is om aan te geven, is dat wij ook hebben ingevoerd dat voor de familie groot, groter dan 10 delen, commercieel groot type verkavelingen, een ingenieursbureau het verkavelingsplan zal moeten opmaken en als volgt zal moeten indienen op het ministerie. Voor de kleinere verkavelingen, zowel ook familie groot, kleine 10 delen, mag de landmeter de indiening doen. Kom ik dan heel gauw bij de indiening. Met betrekking tot de indiening van uw aanvraag dient te geschieden bij onze one-stop window. Dient een ingevuld aanvraagformulier te samen met de benodigde documenten. Die zijn ook uitgewerkt in het indieningsformulier, afhankelijk van de type verkaveling. Tezamen met de betaling van, of sorry, de legerkosten bij onze one-stop window te geschieden. Afhankelijk van het aantal te verkavelen delen en de oppervlakte van het terrein worden de legerkosten bepaald. Ik heb hier de onderscheiding gedaan voor verkaveling kleiner dan 10 hectare. Is dat 500 SRD. Stel dus dat u uw kavel moet gaan verdelen in, of uw kavelgrootte is 1 hectare. U wenst dat te verdelen in 2 delen.
Dan worden de leasekosten bepaald als het volgt 2 maal 500 SRD is 1000 SRD aan leasekosten. De rest wordt ook precies zo nagerekend. Voor tussen 10 en 20 hectare betaalt u 750 SRD per kavel. En voor groter dan 20 hectare betaalt u 1000 SRD per kavel. Nadat de indiening is geschied, ontvangt u dus een strook met de aanvraagnummer, het OSW-nummer. Dat is heel belangrijk, omdat middels dit OSW-nummer u de status van uw aanvraag tussentijd kunt natrekken. Na de indiening wordt er dus een quickscan gedaan door onze afdeling. Die gaat na of alle documenten zijn ingediend. Indien niet, dan wordt u opgeroepen en wordt u gevraagd om binnen 2 weken deze documenten wederom in te dienen. Indien er geen gehoor wordt gegeven aan deze oproeping, dan zal de indiening opnieuw moeten geschieden, zonder dat de restitutie mogelijk is van de leasekosten. Na de indiening vindt er ook vervolgens een publicatie plaats van uw verkaveling. En indien er geen commentaar daarop wordt ontvangen, dan gaat de behandeling door van uw aanvraag met betrekking tot het toetsen van het verkavelingsplan. En dan, als die goedgekeurd is, nogmaals, dan krijgt u of een beleidsverklaring, afhankelijk van het type verkaveling, nogmaals, groot, en of meteen een verkavelingsvergunning. De behandelingsduur voor de verkavelingstype klein wordt ingeschat tussen de 4 weken en 2 maanden, sorry, dat is onze streven nu. En voor type groot wordt dat tussen 2 en 4 maanden maximaal gehouden.